En goedenavond, dames en heren. Tijdens het interview met Poulet heeft deze 100 miljoen Belgische frank vermeld als bedrag van de hem opgelegde boete. Hij vond waarschijnlijk 10 miljoen Belgische frank van toen, het werkelijk bedrag van zijn boete, nu een bedrag van zeker 150 tot 200 miljoen Belgische frank, blijkbaar nog niet genoeg. Meer dan 30 jaar verblijf in Frankrijk, waar de oude Franse frank, in de herinnering van velen, zijn betekenis tot de dag van vandaag nog steeds niet heeft verloren, heeft Poulet ongetwijfeld parten gespeeld. Want 100 Franse frank was vroeger 10 Belgische frank. Na de eerste uitzending in het voorjaar van het zo pas weder uitgezonden programma ontvingen wij een brief van de gewezen minister Ludovic Moyersoen. Een brief die ook in Vlaamse kranten verscheen. Hierin betreurt de heer Moyersoen dat ik Poulet ongehinderd heb laten praten zonder hemzelf, dus de heer Moyersoen, over deze aangelegenheid te contacteren en zonder Poulets gezegde aan zijn getuigenis, dus deze van de heer Moyersoen, te toetsen. Het wezen evenwel gezegd dat de wetenschappelijke commissie die onze programma's heeft gekeurd, heeft geoordeeld dat de brief van de heer Moyersoen geen nieuwe historische gegevens bevat die niet reeds, hetzij door Poulet, hetzij door mijzelf, werden medegedeeld. Wel, omvat de brief een aantal oordelen over de persoon van Poulet en de rol die de heer Moyersoen als minister voor Justitie en zijn voorgangers na de veroordeling van Poulet hebben vervuld. Zo werd volgens de heer Moyersoen Poulet aangezien als een der vedetten van de intellectuele collaboratie die vele anderen die het intellect van Poulet niet bezaten tot samenwerking met de vijand heeft misleid. Het is best mogelijk, aldus de gewezen minister voor Justitie, dat Poulets straf 1 jaar later minder zwaar zou geweest zijn. Poulets doodstraf werd in 1948 door een van Moyersoens voorgangers in levenslange hechtenis omgezet. Het is dus waar, aldus de heer Moyersoen, dat Poulet 3 jaar lang in het ongewisse over zijn lot heeft geleefd. Verscheidene andere ter dood veroordeelden ondergingen hetzelfde lot. Ik heb een einde gemaakt aan die onmenselijke toestand doordat ik heb verklaard dat van mijn ambtsaanvaarding in augustus 50 af er geen terechtstellingen meer zouden plaatsgrijpen. Tussen de twee gevallen, het geval van Poulet en het geval van Romsé, was er volgens Moyersoen geen enkel verband, tenzij dat ze allebei beschouwd werden als gevallen van intellectuele collaboratie. Ik nam alleen de beslissing, aldus Moyersoen, zonder beïnvloeding van wie ook, en de bewering van Poulet, die toen reeds gekend was, dat hij, Poulet, de goedkeuring meende ervaren te hebben vanwege het hof, speelde geen enkele rol, aldus de heer Moyersoen. Wat de verwijdering uit het land van de meest bekende wegens collaboratie veroordeelde personen zoals Poulet betreft, die na een aantal jaar gevangenis in vrijheid werden gesteld, was deze verwijdering volgens de heer Moyersoen ook voor de veiligheid van die personen zelf zeer gewenst, gezien de haat, verdiend of onverdiend, aldus de heer Moyersoen, die zij op zich hadden gelaten. Tot zover deze reactie van de gewezen minister Ludovic Moyersoen. Een goede avond.